Welkom dames en heren bij een nieuwe video op aandeelhouders.nl. Vandaag ga ik u iets vertellen over het aandeel Philips. Als u het aandeel Philips wilt bekijken, gaat u linksboven en klikt u op koersen. Hier ziet u het overzicht van alle aandelen in Nederland. Als u een klein beetje naar beneden scrolt, kunt u uiteindelijk het aandeel Philips zien. U klikt hierop. Oké, wij zijn nu aangekomen bij de aandeelinformatie. Hierin vindt u de koers, de laagste koers, gemiddelde koersdoel, de hoogste koers en het verwachte rendement. Dan als u naar beneden scrolt, ziet u de grafiek van Philips. Als u op al klikt, kunt u de koersen van alle jaren van Philips zien. En als u weer naar boven gaat, dan ziet u hier de verkoophouder of koopadviezen. Er is één advies om je aandeel te verkopen, 4 om het te houden en 16 om het te kopen. We zijn nu bij de sectie resultaten aangekomen. Hierzo kunt u de omzet van het aandeel zien. Zoals u kunt zien was er in 2008 een omzet van 26,3 miljard euro. In 2014 een omzet van 21,3 miljard euro. En in 2015 een omzet van 24,2 miljard euro. Bij de netto-winst ziet u dat er in 2008 een verlies is gedraaid van 114 miljoen. En voor de rest was er gewoon winst gemaakt. En in 2011 ziet u dat er weer een groot verlies is gedraaid van bijna 800 miljoen euro. En in 2015 ziet u dat de winst weer gestijgd is naar 384 miljoen euro. We zijn nu bij de sectie balans aangekomen. Hierzo ziet u het eigen vermogen van Philips. In 2008 was dat 15,5 miljard. En in 2014 was dat 10,8 miljard. En in 2015 was dat 11,6 miljard. Bij het vreemd vermogen ziet u dus in 2008 dat er dus een vreemd vermogen van 16,2 miljard was. En in 2015 ziet u een vreemd vermogen van 19,3 miljard. Bij de solvabiliteit ziet u dat het meeste van Philips onder de 50 zit. Wat betekent dat Philips qua financiën van het vreemd vermogen afhankelijk is, omdat het onder de 50 zit. Bij de werknemers ziet u dat er in 2008 een aantal werknemers van 121.000 mensen waren. En in 2014 was dat 105.000 werknemers. We zijn nu aangekomen bij de sectie details. Hierin ziet u voornamelijk het winst per aandeel. Dat was in 2008 10 cent, in 2009 94 cent en in 2010 1,72 euro. En in 2015 was dat gedaald naar 69 cent. Dus het is een beetje een onregelmatige stijgingen en dalingen. En bij de koers-winstverhoudingen ziet u dat het in 2008 295 was, in 2011 73. En in 2015 was dat weer gedaald naar 35. Bij dividend ziet u dat het in 2008 tot en met 2013 ongeveer vanaf 70 cent naar 80 cent is gestegen. En in 2014 en 2015 is het weer gedaald naar 68 cent. En bij dividendrendement ziet u dus in 2008 dat het 2% was, in 2009 5%, in 2012 was het iets gedaald naar 4%. En in 2015 was dat weer opnieuw gedaald naar 2,5%. En bij het kaststand bij aandeel ziet u dat er in 2008 3,60 euro was, in 2009 4,74 euro en in 2010 6,21 euro. Dat daalde weer naar 2015 naar 1,90 euro. En bij de aandelen ziet u dus dat de aandelen in 2008 991 miljoen euro waren. En die daalde met de jaren mee ongeveer naar 916 miljoen in 2015. En bij de marktkapitalisatie ziet u dat dit in 2008 29 miljard was. Dat daalde in 2009 naar 12 miljard. En dat stijgt langzamerhand weer naar 24,8 miljard in 2015. Hopelijk heeft u iets van deze video opgestoken. De links die u nodig heeft om het aandeel Philips te bekijken staan allemaal in de descriptie. Of u gaat naar www.aandeelhouders.nl en kijkt voor uzelf. Tot de volgende keer.